Frieske wietjes, de fjouwerkonte witte tegeltjes, beschilderen of net. Uit mijn haamwaai gaan ze de hele vraat door. Alle weken worden je 10.000 stik smakken. En die vind je ook op verschillende plakken in Nederland waarom. Haast te volle om te herinneren. Huis ten Bosch ook, geloof ik, ja? Ja, dat leveren we ook aan. Ja, en wat in Nederland zijn Nijrode, Tuschinski zijn we bezig, hebben diverse tegels geleverd. Ja, die coategels zijn dat, hele patten, effectglazuren. Je ziet aan de gevels in Rotterdam hebben we ook al wat geleid. Amsterdam ook de gevels van Jugendstilgebouwen. Dus zul je ook onze tegels tegen kunnen komen. Zoals de tegelkunstwerkjes op de gevel van het Rijksmuseum. Maar ook in de keuken van het Paleis op het Dam. En bij de bolje in de huskes hing je mooi bewerkte tegeltjes uit mijn naam. De treptegels die het nou maken worden van het Boijmans binnen heel wat oors als Frieske wietjes. Maar het is ook zeer bijzonder, omdat het exact moet lijken op die tegel. Hè, die is ook aanleverd, dus een jaren 30 tegel. En wat ook altijd weer bijzonder is, het moet binnen een bepaalde tijd moeten klaar. Want als het gebouw wordt opgeleverd, dan moet het erin zitten. Dus die spanning heeft er steeds weer. In het lab wordt nou onder druk zocht naar de gouden kleurencombinatie. Van het een moet wat meer in, van het ander moet wat minder in. Ja. Dat klinkt heel makkelijk. Ja, dat klinkt heel makkelijk, maar het is wel heel moeilijk. Het is echt, gaat echt op milligrammen soms. Ja. Wat net even het verschil geeft. Hoeveel testers maak je voordat je klaar bent? De ene keer is het met 10 testen klaar en de andere keer is het met 100 testen zitten we redelijk in de buurt. 15 september maakten de tegels te plak liggen op de treppen van het museum.